een boek is wat eigens. Is in die vorm van, ik moet het lezen, dat wil ik graag hebben. Dan moet ik dat kopen, dan heb ik er geld voor over. Ik een antiquariaat, dus dan krijg je dat ook. En dan krijg je dat boek in handen en dan is dat van die cels en dat is bijzonder mooi. En dat vind ik de waarde van een boek. Er zitten allemaal je boeken die het hoofdzakelijk horen. Mijn liefhebberij binnen, dat wil zeggen vogels, planten, reisbeschrijvingen, die onderdelen. Ik vind het mooi een boek te hebben als het nog lekker roekt. Een boek kan roken. Dan komen ze krijgen voor de printer af en dan roken ze zo lekker. Maar ik ben er wel zuinig bij, ja, met boeken. Ik leen het ook net uit. Daar heb je nog te doen? Daar heb je nog te doen? Nee, want dan moet je weer een lijst bijhouden van mensen die het liegen hebben en zo. En dan krijg je soms schurf, waarom? Daar heb ik wel een wat ervaring, net zo goede ervaring in. Ik ga eens ben mijn figuur geweest. Ik zei nou wel dat ik dat boek even weer waarom heb, want daar had het leend voor mij en dan wil ik het wegjen. Ik bleef hier op een stoep staan en dan zei ze het opstikje. Want dan had er het opzocht. En had na de tijd nooit meer een boek leend voor mij. Want jou je wel eens een boek voort? Ja, wel ik dubbeld heb. Dat doe ik wel. Andere mensen hebben je banken staan en stoelen, maar jou heeft het boek zijn, want waar eten jou? Die tafel daar, in de keuken links. Zie daar links, daar staat nog wat. Ik kan maar eens maar even heen rennen. On het onrecht. Ja, krijg dan. Ik heb een tafeltje dekje, dat is makkelijk. Ik ga in de keuken even in. Dus ik moet het nog wat opruimen, maar dat is nog een verhaal. Zeg, jij staat boven van de veen aan te eten. Je staat te eten? En haast dan komt het tafeltje dekje, die docht het hier heen. En dan krijgen ze dit weer mee. Deze doos is leeg. Die krijgen ze dan mee, krijgt die mevrouw weer mee. En dan kan ik weer verder eten. Maar dit is echt zo'n lekker hoekje van, dat is zo lekker van rijtenboeten en dan lees je kranten, zit je hier te lezen. Nou, dat is zo smoeg als wat. Maar ik ben blij met alles wat ik gekocht heb in de ring van de jaren. Nou, dan ben je dan een rijk man mee. Dat kan hij misschien geld. Maar dat is heel aan het weg. Ja, daar hebben we verder andere dingen maar mooi vinden. Ze zijn nou meestal wel eens in jou van Bouke. Helly die toepen uit, een mooie tafel, een mooie stoel, dan heeft de romte. Ja, maar dat is het probleem. Ja, dat zeggen ze wel. En ik beschik je het ook wel. Maar het slaagt het net altijd. Goeie. Ja jongens. Ja. Hoe is het? Best.
Mooi. Wat ben je aan, man? We gaan een koolvlees weer uit bij. En hij altijd al geslagen hebben we dat won? Ja, van iets af, van jongens en mannen. Ik had het week altijd allemaal in het helpen. Ja? Dus jouw hard die het ik? Ja, die werken en weer paken. Oké. Ja. Dus jou moest hem wel? Nou, het hoeft er net, hè? Nee. Hij zou eens wat oors worden was, dat, maar ja, hij vindt het wel mooi, denk ik, dat er weer in de boel wonen, maar het hoeft net beslist. Maar mijn hele familie zit wel wat in vlees, dus ik denk dat het wel een beetje in één moet zetten. Oké. En hij ook mee? Ja, correct. Ja. Zo is week alleen. Zo. Ja, mijn dochter, dus laat weten. Maar ja, die kan ik ook gehaktballetjes draaien. Huh? Ja. En dus je bent nog een aan het oefenen voor de zon? Ja, ik weet het nog maar net. Ik weet net, daar sta ik bij hem. Nee. Oh. Skil met ons. Nee, ik denk dat ik ook even vrij hier. Ja, precies. Huh? Zo. Oh. Zo. Dus dit is ze? Ja, dit is ze, ja. Mooi, hè? Wonderkazaks. En als je dan de dag dat ik het vaak bijbrengen? Ja, maar eerst maar even, zet maar een paar weken al, hè? Ze sleept nog een heel praten. Heb je er net een planning voor? Nee, ik ga ze hier wel eens even op een week houden, als weer dat is. Maar voor de rest, nee, dat dan niet. Maar ik zou het wel mooi vinden als ze, als ze het mooi vinden. Ja. Dat ze misschien snel eens wat helpen wel in de winkel. Ja. Dat is wel leuk natuurlijk, hè, misschien al. Mooi, machtig hè?